Een opvallend gezicht. Het Volkslijnencollege van de gemeente Smellingenloon op een knimmelzon werk. Mooi werk. Ja, het is leuk om op deze manier even een bijdrage te leveren. En ik heb Chantal leren dat wij waardering hebben voor alle begrip die de bewoners en de ondernemers toont hebben al aan de tijd. Even later gaat het zelfskip bij de dwarrendel van ondernemers en bewoners om veger en blik uit te dealen. Om te laten zien dat wij na alle rotzooi en rommel ook ons best doen om het weer mooi en schoon te maken. Ja, geweldig. Oké. Vind ik dat het werkje wat op zit? Ja, het gaat in een rastempo, ja. En het is ook leuk om te volgen. De gemeente is grut dat het eerste deel van het nieuwe Raadhuisplein nou eindelijk klaar is. Het grootste pad van de nieuwe parkeergarage met zo'n 100 plakken wordt begin takkemier opleveren. Liek als de nieuwe wenden en het grootste pad van het winkelcomplex. In het verrier kan die winkels inrichten en die kunnen dan zo snel mogelijk open. Zo'n rond de 70% is bezet. Dat rent, die discussie rent vanaf het begin van het traject. De partij die den ondernemers voorziet, die dat er alles om dat goed voor elkaar te krijgen. Dat we dagelijks aan werken. Maar zoals wij met COVID in het hele land is dat best lastig. En daar hebben wij natuurlijk in dit project, is dat exact. Van de 120 huizen zijn er nog zo'n 40 beschikbaar. Als het net vol komt, dan kost het de gemeente geen geld. Nee. We hebben een project met een afbouwgarantie van de bouwers. De parkeergarage nemen wij wel turnkey, als het hiet oud. Dus die nemen wij in exploitatie. Dus als die wel of net vol komt, ja, dat verneemt de gemeente wel in de beurs. Maar het wijnen en de winkels, dat is projectrisico van de ontwikkelaars. Alle werkzaamheden aan het Raadhuisplein moeten in 2016 klaar wezen.